Quinty, wat neem je mee? Ja, wat niet? Het is verschrikkelijk. Ik neem zoveel mee. Als jonkie reed ze al eens de Tour de France van. In 2022, de eerste editie die Van Vleuten toen won. En dan proberen overeind te blijven, het laatste stuk is moeilijk voor me. Dus ik ben blij dat deze om is. Inmiddels is de 27-jarige Schoens enorm gegroeid en is ze zelfs kopvrouw. Ja, en toen was ik inderdaad groentje. Toen was ik echt net overgestapt van andere sport. En nu ga ik hem toch een beetje anders in. En hoop ik mezelf echt te laten zien. En vooral op de Move Toe-dag, om daar dan te kunnen klimmen in het klassement. Jezus, een make-up tasje. Dat is het belangrijkste, hè? De snoepjes voor onderweg. Shampoos voor de lange haren. Hoeveel zijn dat? Ze hebben in Frankrijk ook shampoo. Ja, maar ja, dat is thuis. Ik heb hier een perfecte setup. Ik moet altijd alles hebben. Dus ja, je weet het niet. Je komt in zo slecht hotels. En dus staat ze aan de start tussen de grote namen als Demi Vollering, Kasia Niewiadoma en Pauline Ferrand-Prévot. Nee, je hebt natuurlijk Casia, je hebt Marlen Reusser. Je hebt Blasi van UAE natuurlijk, die de doorbraak maakte bij de Amstel. Blasi, het 23-jarige talent van UAE, is op weg naar de overwinning. Dus ja, ik denk dat het best wel spannend. De top is veel breder, voor mijn gevoel. Dus je hebt wat meer opties. Dus dat maakt het ding ook voor het kijken wel veel leuker. En Quinty. En maar, ja, tenzij je dus achter die meiden aan moet, dan is het allemaal minder leuk. Ja. En ook Lorena Wiebes uit Simpelveld is klaar voor de Tour. Lorena was nog bij me voor de nagels vanochtend, dus die zijn helemaal ready. Dus dat is helemaal in orde.